Ja? 3, 2, 1. Een belangrijke dag, zaterdag in Merselo. De nieuwe MFA, dat aan verenigingen en de school onderdak biedt, werd officieel geopend. Hoe voelen jullie ze? Ja, fantastisch. Hier hebben we heel lang op gewacht. We zijn heel erg blij. Ja, vooral heel trots. Echt een dorpsproject en zo'n resultaat, zo'n opkomst, dat zie je al. Het wordt echt gedragen. Fantastisch. Dat is één multifunctioneel centrum met een gedeelte wat specifiek school is. Een specifiek verenigingsgedeelte, maar ook 200 vierkante meter gezamenlijke ruimte. Dan moet je denken aan een speelzaal die bijvoorbeeld ook voor ouderengym wordt gebruikt. Een lerarenkamer die wij voor de verenigingen als vergaderzaal gebruiken. Utilitaire ruimtes zoals volwassenentoiletten, de entree, de gang. Wat hebben de dorpsbewoners zelf allemaal gedaan? Want er is hard gewerkt, hè? En er wordt nog steeds hard gewerkt. Nou ja, kijk, we hebben sowieso het project gerund. Dat is niet normaal, want kijk, normaal bouwt de gemeente een school. En dan wordt er vaak een projectbureau ingehuurd. Hier hebben wij die school volledig zelf gebouwd. Zowel de aannemers geselecteerd, de architect en de hele aansturing hebben wij gedaan. Wij staan hier heel positief tegenover, omdat we het belangrijk vinden dat dorpen zelf zorgen voor een gemeenschapshuis. En het bijzondere aan Merselo is dat zij ook de school erbij hebben betrokken. En natuurlijk is het ook erg belangrijk dat we goede gebouwen hebben om onderwijs goed te kunnen verzorgen in Venlo. Wat is er voor jou wezenlijk veranderd als je naar de andere school kijkt, naar de oude school? Het is schoon, het ruikt fris, de temperatuur is heerlijk. Ja, dat is denk ik de fijnste verbetering. Toch niet meer? Nee, toch niet meer. Het dak lekt niet meer. Alles werkt. Ja, dat is heel erg fijn. John, wat voor activiteiten gaan er allemaal gebeuren in het gemeenschapshuis? Nou, de activiteiten heel breed. Dat gaat van sporten. Je ziet hier het tennisveld, je ziet achter de sportvelden. Tot het ontmoeten van de 50PLUS hier, dus de oude KBO. Die gaat hier diverse activiteiten ontplooien. De dorpsraad met zijn vergaderingen. De tennisclub die hier zijn activiteiten doet. Eigenlijk zo'n beetje alles wat in het dorp aan verenigingsactiviteiten gebeurt, zal hier plaats gaan vinden. En daar hebben jullie geen last van? Nee, wij zijn dat eigenlijk al vanuit de oude situatie gewend. Want de KBO, de 50-plussers, die zochten al een plek. Dus die hebben de hele tijd al bij ons in school gezeten. De dansgarde trainde bij ons. De ouderen hadden de gym bij ons. Dus ja, voor ons is het eigenlijk alleen nog maar meer samenwerking met wat we al deden. Trots op het dorp en trots op het nieuwe MFC. Ja, zeker. Zoiets moet een dorp ook samen doen. Dat versterkt de dorpsgeest, zeg maar. Op bepaalde momenten wringt dat natuurlijk ook, hè? Vanwege de strijdende belangen of inzichten. Maar uiteindelijk is dat goed voor iedereen. Ja, wie kan nou niet zo'n mooi schoolgebouw? Dat wil iedereen. Nee, en het mooie is hier, iedereen gaat elkaar ontmoeten. Dus zowel de school, maar ook dadelijk de jeugd die hier bezig is, de jum, de sport, alles komt samen. En dat is de kracht van dit plan. En voor Peter Pubbe werd het helemaal een feestelijke dag. Ja. Hij werd namelijk koninklijk onderscheiden. Dames en heren, kijk, trotse Peter Pubbe. Ja.